eerste dag Mobile World Congress in Barcelona. Naast het zonnige weer, wat heb je verder gezien binnen de muren? Ja, nou, ik vind het weer opvallend groot. En ja, wel dit jaar wel weer een soort van een stukje inspirerender dan de afgelopen 2 jaar. Ja, het zijn eigenlijk 3 dingen die me vandaag opvielen. Eentje was een soort van auto's die opeens op allerlei plekken verschijnen. Er stonden op wel 12 stands auto's. En eigenlijk is dat de connected car. Dus de auto krijgt een API. Je kunt daaruit alle data uitlezen, maar ook weer naartoe sturen. Ja, hele leuke trend. Ja, de vervangingscycle van een auto is natuurlijk niet zoals die als een telefoon. Maar het is wel iets wat nu ingezet is en gaat gebeuren. Dus apps als Spotify of tv kijken gaan in je auto komen. Maar ook de data uit de auto uitlezen. En dingen zoals die überhaupt nuttig zijn voor een autorijder. Waar kan ik goedkoop tanken of waar is nog een parkeerplek. Dat zijn allemaal dingen die straks je auto voor je gaat oplossen en jou bij gaat helpen. Dat is een opvallende trend. Tweede was Huawei. Die had een talkband geïntroduceerd. Eigenlijk een polsbandje à la de Fitbit. Een fitness tracker, een sleep tracker. Maar je kon er ook uithalen en daarmee werd het een Bluetooth headset. Dus eigenlijk een wearable die 2 functies bediende. Hybride. Ja, vond ik een leuke, geinige toepassing. En de uitsmijter vandaag was de Beerbot. En de Brewbot heet die. En dat is eigenlijk je eigen bierfabriekje op thuis of op kantoor. Die je vanaf een app kon bedienen. En zo kun je vanaf je app bier brouwen. Connected bierbrouwerij. Ja, zeker. Je was een dag bezig om de hele samenstelling te laten gisten. En dan moest je 2 weken wegzetten, fermenteren. En dan heb je die vrijdag een leuke vrijdagmiddagborrel. En dan kon je continu bijhouden via je app. Dus ze hebben dat hele ding uitgerust met allerlei sensoren die je altijd real-time kan uitlezen. Je krijgt ook af en toe alerts van wat je op dat moment moet gaan doen. En zo brouw jij op de juiste manier jouw biertje. Oké, dankjewel.